Omdat de helft van de groep met de 30 lopen en de andere en die Wat lopen de staat er bij 20. jou op? En dat is Ongeveer gezellig om hetzelfde als samen wat te ik hier heb. starten. Nee, Geen loop samen. Wat ziet je van elkaar? Vriendinnen. Vriendinnen? Ja, vriendinnen hè. Stil. Ja. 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 Wat bleef? Dat is een vriendin van mijn man. Oh, en waar is die man nou dan? Ja, die heeft hielspoor, dus die kan niet meelopen. Ja, nou, dat is wel. Marielle. Ja. En die had hier meegelopen. Wat bleef? Die zal meelopen. Ja, die had Ja? zich wel opgegeven, ja. Oké. Ja. Is het handig nou dat we even een tentje hebben hier? Ja. Want Ja. hoeveel kilometer heb je nou achter de rug? 14 of zo, weet ik niet. Ja, dan heb je nog 60 gewoon. Dus Ja, als je we er hebben nog 20 60 loopt, Ja, niet druk teken aan doen. ik kan ze proberen. Ik kan ze toch aan de 30 komen. Geef je de koffie? Ik kan zeker bij de koffie komen. Dat Zeg is, maar. dat is dan wel lekker, even een testje koffie op te warmen. Ja. Maar je ligt wel dan vrij veel aan. Ja, omdat we je te vroeg gestart zien. En dat vonden ze goed. Daarom deed hij het natuurlijk Je niet. weet ik niet of ze dat goed vonden. Dat hebben we goed gedaan. Maar waar is Sjaak? Sjaak? Werkt het of werkt het niet nou? Bij hem wel, bij mij nog niet. Oké. En dan kunt er ook een naam in beeld. Ja. En dat groen vinkje wat ik straks gezegd heb. Privacy. Zoek ik de naam Marielle? Heb Ja. ik dat goed gezien? Ja. Ja. En dat ziet je. Ja. Oké. Wie al bestig? 19. 19. Is dit voor de lol of is dit... Ja. Ik heb wel lekker meegedaan. Ik heb 1 keer de 30 gedaan, maar ja, dat ging hem toch niet weer dit jaar. Dat was iets... Heb ze getraind? Nee, nu niet. Maar thuis ze wel regelmatig aan beweging? Ja, ik doe van alles, zwemmen, dansen, dus ja. Oh, oké. Goed. Nou, is dat voor dich peanuts? En Marielle? Ben ik een fanatieke sporter? Nee. Nee. Maar ja, dan denk ik bij mezelf... Marielle, waarom? Voor de gezelligheid. Je hebt Met wel z'n meer tweetjes. geoefend dan mij. Oh ja, ik heb 1 keer 12,5 en 1 keer 5 geoefend, ja. En meer niet. Oké. Nee. Wie is het met de futjes? Rechts, maar het gaat wel. Maar die voet zijn gans ingetypt, dus het komt wel goed. Ingetaped. Ja, Wie heeft dat gedaan? zelf? Oké. Dat klinkt als een profi. Nee, dat valt best met. Hey, dus zijn man Ja. is die beste vriendin. Ja. Wie is die vriendschap ontstaan? In de kroeg vroeger. Vroeger, in de Ja, kroeg. 24 Toen jaar het nog geleden. betaalbaar was. Ja, zoiets, ja. En ik ga niet naar leeftijd de vragen natuurlijk, Nee, hè. nee. Maar in de kroeg leren kennen, hier in de Ja. stad. Ja. Ja. En En Splinter gingen we altijd doen. Oh, ja. Ja. Voormalig, want Splinter geeft het niet meer, hè? Nee. Nee. Maar dat was een begrip in de stad. Ja. Lekker verkort doet wat er zo leuk was aan de Splinter. Het was gewoon gezellig en de muziek was leuk. Een beetje alternatiever. En een beetje alternatief. Ja. Ja. En dan leert ze door die beste vriendin kennen. Ja. Wie had ze? Sandra. Sandra. Wie maakt ze dan contact? Dansen? Kletsen? Kletsen. Ja. En wie heeft die vriendschap de afgelopen 24 jaar gebloeid en stand gehouden? Een polsbeentje. Heb je ook een polsbeentje? Gezellig samen allemaal. Wat Het is een goede groep ze hebben het baas. geprobeerd. Dus, oké. Piep. Ja. Ja, top. Kijk. Oh, fijn. Silke, de bestijs. Silke. Ja, Nee, Silke Wassen. Lid van de teamclub. heb je mijn team? Ja, Oh ja. Wat is de teamclub? weet ik niet. Oké. Maar wij zien toch een team? Ja, Ja. En wij hebben niet zo'n beentje, dus we hoeven ons niet te scannen. Ja, zo ja. hey, en geen hoofd pas het verkeer te gaan regelen op het moment dat er wandelaars. We beginnen dadelijk de weg af te zetten. En dan gaan we het volk de goede kant op wijzen. Ja. Oh, kijk. Spreek je ook Duits? Ja, ook dat. Ja, Ja, want hier. Oh, die komen niet allemaal. Dat zijn allemaal politie Ja, ja. die komen. ja. Nee, dat boeit mich niet.
Ja, das boeit sie niet. Nee, Nee. Die wijzen Ja, gewoon wie? druk de prijzen. maar wie het er nou straks voor aan? Nederland of Duitsland? Ja, dat bepalen we ter plekke. Op ter plekke. We zien niet Denk één kennis, op, maar ja. we kijken wel hier gewoon naar de nummerplaten. Oké. Ja, en ik weet dat die in Venlo bekend zijn. Duitsers. Ja, ik ben even naar die tent aan het kijken, maar ik zie wel, oh jawel, ja. Dat was de eerste keer zeker. Niet dat die opstijgt dadelijk. Ja, dat moet weer onder de gang vandaan. Meneer Peters. Had ze dit bewust gekozen? Nee, we worden een beetje langs de route aan het rijden. Ja, En oké. wie dacht ervan? Eens kijken waar mensen langs de kant stonden met een tentje of zo. Ja. Zodat we ook druk stonden. Ja, als Ja, we, ik hoorde net van de ovenier. Dat als het goed weer is, dat ze echt hier met stulkens komen zitten en Ja. dergelijke. Maar ja, het weer is er niet zo. Maar, zo te zien is er koffie genoeg. Ja, ja. En krakelingen. En lekkere koekjes, kijk eens maar. Hey, maar wie ziet geen nou eigenlijk bij de Venlo terechtgekomen? Meld ze zich aan? Nou, Of? het is, nee, we hebben een stichting Kumi. Ik weet niet of ze ervan gehoord hebben. Nee. Dat is een organisatie die in ver weg Afghanistan, Oeganda. een kinderhospitaal ondersteunt. Aha. En wij hebben ons opgegeven voor Stichting Kumi. Dus dat geld wat wij hiervoor krijgen, dat gaat naar Stichting Kumi. Wie is er allemaal van Koemi? Hey, die drie jeugd. De three Ja, amigos. er komen er nog een paar. Er stonden er nog een paar, maar die stonden ergens anders. Ja. Hey, maar wat leuk. En waarom ziet je ook voor Koemi in gaan zetten? Ja, de Chris eigenlijk voor elk evenement. We doen met de City Run, de marathon, weet je, inzetbaar overal. En daar krijg je geld voor, maar dan moet ze altijd aan een vereniging geven. Of dat wordt voor een vereniging. En we doen of kindervakantiewerk of nu in dit geval Koemi. Dus eigenlijk per evenement wat je doet, kies je een... Is een bedrag. Ja, ja. En dat gaat dan nog, in dit geval Kumi. En nu voor 14 dagen is de City Run in Remun. We zien trouwens van Zwamen en Remun. Oké, En daar gaan we ook verkeersregelaars spelen. wat En goed. dan gaat het dan ook kindervakantiewerk Zwanen. Zwamen. Ja. Dus Leuk uur. En wie heb je elkaar leren kennen dan? die zit, Oh, heel lang geleden. Ja, die zit in het noord van Volley. het land. volleyen. Maar je ziet je uitgevolleyd inmiddels. Ja, inmiddels wel. Inmiddels wel. Ja, die zit volleybal doen. Ja, als de show wat kapot is, dan wil het dan dus ik geen volley meer. Ik heb hier altijd gevoetbald. Ik ben van Panningen. Van Kapel. Kapel. Ja. Ja, En je Kapel, dat zit niet iedereen, maar Nee. doe wel. Ja. Ja. Hey, en wie ziet je uiteindelijk dan in Zwamen terechtgekomen? Ja, ik heb daar een hoes gegooid. Hij heeft zich ingetrouwd dan. Ja. Ah, En inmiddels woon ik in Remun. en wees er van Zwamen? Hi, en ben. Nee, ik niet. Ik ben van, Oh nee, de best van Balder. van Bola. Dus ik ben ook in een ingevoerde. Ja. Nou, hij zei van, ik heb me ingetrouwd door geen Ja, maar Nou, ik heb mijn vrouw in Rusland leren kennen en toen ben ik maar naar Zwamen toe verhuisd. Het verhaal werd alleen maar boeiender. Dus je hebt ook vrouw, die is Russisch, hè? Nee, die was Zwaamse. En wij een uitwisseling met het jeugdwerk in Rusland. Ja. We zien die Russen eerst hierheen gekomen voor te kijken wie het heen ging. En Ja. toen zien we met een deel aan die kant op gegaan. En daar heb ik die leren kennen. In Leningrad. In Leningrad. En ze had Leni. Niet. ja, is de tweede naam niet Leni? Nee, ook niet. Dus toen ziet je samen een keer in de avond flink in de vodka gegaan en toen is de vodka... Wat zei ze? Vodka? De vodka. Ja, Maar was het direct patsboom? eigenlijk wel ja. Dus je ging single ging je doorheen en je kwam... Nou, laat ik het zo zeggen, ik kwam meer bezopen dan single. Want die hebben tegen mij gezegd, dat ik geen gang te maar uit de snoeien meer terug. Die hoor je die direct vast. Vanwege mijn gedrag. Maar ja, goed. Oké. Maar gewoon ik dat niet aan hemzelf vragen, maar je kent hem goed. Ja. Ja. Over wat voor gedrag hebben we het dan? Nou, bedingend. Maar we kennen elkaar al, misschien al 30 jaar. Dus ja, en ja, ik heb eerst gevoetbald en daarna ben ik bij het volley gekomen. Ja.
En toen waren die 2 al door. En mijn broer. Ja, mijn broer. Die voetbalde ook en die is ook van volleyen. En die komt dadelijk, want die moet op een andere plaats staan. Maar we nemen een broer T en broer Jan, maar we zien geen broers. Oké. Maar dat is gewoon omdat ze een naam moest hebben, dat ze weten wem ze best. Ja, maar dat is in ieder geval een bijnaam waar geen nog wat er vanaf komt. Ja, ja. Want ook is dat bijnamen zo, dan weten ze zelf niet meer waar de Maar dan bijnaam weten de vanaf mensen komt. het misschien zelf ook al niet. Hey, ja, ik hoop dat je het allemaal een beetje droog helpt. Ja, ja. We hebben een auto vuur aan bij de ingang, dat zijn de eerste 2 auto's. Dus als het begint te stortregenen. Nee, dat doen we. We hebben bij de duiken we marathon hebben we een zeenaad Dan geworden. gaan we open en dan het vol. Weiter. Ja.